Ik ga het een beetje in het Nederlands-Engels doen, zodat iedereen mij kan begrijpen. I'm going to do that in English and Dutch, so that everybody can understand me. So, welcome again, hartelijk welkom iedereen hier bij CBK Amsterdam, Centrum Beeldende Kunst. So, welcome everybody to CBK Amsterdam, the Center of Visual Arts. Just to say a few words, I'm not going to be long. We're here, so my name is Ute, I'm coordinator here. Ik ben Ute, ik ben hier de coördinator. En het CBK bestaat eigenlijk sinds 32 jaar. We exist sinds 32 years. And since 2009 we are here. Sinds 2009 zijn we hier in deze mooie oude hal van de Oosterpastfabriek. It was a factory before to produce gas for the lights in the city. Het was een fabriek daarvoor om gas te fabriceren, te creëren voor de gaslampen van de stad. Wat doen wij hier? We organiseren een tentoonstelling, dus we zijn het cultureelcentrum, ook concerten. We organise exhibitions, concerts, special events. Zoals bijvoorbeeld, we doen ook de museumnacht of speciale evenementen. We zijn blij om jullie op zo'n korte termijn nog hebben te kunnen verwelkomen. We are happy that you're here today and we hope you have a fruitful discussion. Later on, if you want, you can have a look at the exhibition. Daarna, als jullie willen, kunnen jullie ook nog naar de tentoonstelling kijken. Heel kort, wat is deze tentoonstelling? Het zijn kunstenaars uit Irak, Eritrea en Syrië die sinds 1 jaar in Nederland wonen en deze werken gecreëerd hebben. En het is om hun een kans te geven, een platform om hun werk te tonen. So, after the talk, if you would like to, you can have a look at the exhibition. What we're showing right now, it's an exhibition of artists, 19 artists, refugees coming from Syria, Iraq and Eritrea, and who live in the Netherlands since 1 year. And the works presented here, they were all created in the Netherlands in the last year. So I hope you have a fruitful talk. Ik wens jullie een goede, positieve gesprek. En daarna nog een fijne dag. Thank you very much. Dankjewel. Dank ook dat we hier mogen zijn voor deze ontmoeting met de politici. Thank you for having us here. This meeting is part of the Freedom Fighters Festival. Dat is een initiatief van jongeren met een handicap uit Amsterdam met hun Engelse vrienden van de groep Quiet Riot. En Ierland en een vertegenwoordiger van European Network of Independent Living uit Brussel. Dus het is een Nederlands internationaal gezelschap. Hier voor jullie, het weekend is besteed aan hoe je kan vechten voor je recht op een zelfstandig leven. Wat daarvoor nodig is, wat je zelf kan doen en wat je van de samenleving verwacht. En jullie wilden een ontmoeting met politici, die hebben we hier voor jullie. Marie-Frans van Orsau van Socialistische Partij, Tom van Voerkom D66, Gerrie de Boer PvdA en Daphne Meijer van GroenLinks. Waarom is het hier? Ik weet het niet. Ze zijn uitgenodigd, iedereen is uitgenodigd, maar misschien hadden ze geen tijd. Maar hebben ze ook geen reactie achtergelaten? Zullen we ons concentreren op de politici die we wel hebben en het gesprek wat we kunnen hebben? Kan iemand ook af en toe Engels vertalen? Trix, kan je af en toe Engels vertalen? Ja. Mag ik, misschien is het een goede start, want ze hebben vragen voorbereid. Als jullie alle vier toch eerst iets willen zeggen over je visie op leven met een handicap in Amsterdam. En dan begin ik gewoon hier met dit rijtje. Allereerst vind ik het geweldig om zo'n kleurrijk en divers gezelschap hier voor me te zien. It's a magic to see such a colorful and diverse community here in the CDK. Deep respect for what is already done and achieved. Veel respect voor wat er al door jullie bereikt is en wat er al gedaan is. En mijn partij, de SP, probeert op allerlei manieren
op te komen voor mensen met of zonder beperking. En ik hoor graag in welke vorm we dat misschien ook voor jullie kunnen doen. So, the Socialist Party tries to stand for people. In every people. And I'm conscious to hear what we can do for you, perhaps. Thank you. Tom? Ja, ook hartelijk dank dat we hier mogen zijn om met jullie te spreken. Thank you for being here. Yeah, I'll translate in English. Yeah? Dat kan ik ook doen hoor, dat is helemaal geen probleem. Eerst Nederlands. D66 zegt altijd dat iedereen gelijke kansen moet hebben. En de vrijheid moet hebben om die kansen ook te benutten. Maar dat betekent ook dat iedereen die kansen moet krijgen. En het VN-verdrag is een van de mogelijkheden om die kansen te benutten. En we zijn ook daarom heel blij dat dat is aangenomen door zowel de Eerste en de Tweede Kamer. En dat het vanaf 1 januari 2017 gewoon effect zal krijgen. So, my party is D66, a social liberal party. We think that everybody should have equal opportunities in our society. And that means that also people with a disability should get those chances in our society. So we're really happy that the UN Treaty for People with a Disability has been approved by our House of Commons and our Senate last year. And we are really glad that it will be affected in 2070. And it also means that our government and the city of Amsterdam needs to do some really big measures to provide those equal opportunities for every person. Thank you. Kiri, de Boer. Ook heel fijn dat jullie hier zijn en dat jullie deze tweedaagse doen. Wonderful that you're here and you're doing this festival. Volgens mij heeft mijn partijgenoot Roelof van Laar. Die heeft recent een motie in de Tweede Kamer ingediend. My fellow party member filed a motion. Mm-hmm. My English may not be perfect. En daar staat in dat alle gebouwen ook toegankelijk moeten zijn voor mensen met een handicap. Dat is nog lang niet het geval in heel veel openbare ruimtes. And his proposal is that every public space should be accessible for all. En ook in Amsterdam is dat volgens mij lang niet overal het geval. Dus daar zullen we ons in ieder geval voor moeten inzetten. Ik denk dat zoals wij hier zitten, dat we allemaal vinden dat het belangrijk is dat jullie ook, net als wij, recht hebben op werk, op huisvesting en op toegankelijke openbare ruimtes. And we all think that the city of Amsterdam should be more accessible and that you have a right to paid work, employment, accessible housing and have equal chances in society. Daphne, Meijer? Ik ben van GroenLinks en ik zit in een relatieve luxe positie hier dat de fractie in de gemeenteraad in de vorige periode heel hard getrokken heeft aan het onderwerp toegankelijk. Dus een initiatiefvoorstel ingediend dat heet 10 keer toegankelijk om inderdaad niet alleen openbare gebouwen van de gemeente toegankelijk te krijgen, maar ook bijvoorbeeld tramhaltes, bussen van het GVB en meer van dat soort zaken. I'm in a fortunate position because it will be too much. Yeah. I'm in a fortunate position to be a representative of the party that has proposed in our last period 10 points to make the city more accessible. So it's not only about public spaces and buildings, but also public transport. Maar vorige twee weken geleden was ik op een bijeenkomst met mijn collega bestuursleden in Amsterdam. Bestuurscommissie. Was at a meeting with my fellow representatives. And one of my representatives is wheelchair bound, and she chided us for not taking enough care of her needs. Of, and one of my colleague representatives is gebruikt een rolstoel en ze kastijden ons omdat nog niet alles gedaan is door ons. Ja. So dat heb ik heel goed in mijn oren geknoopt. Dat wij er nog lang niet zijn, ook niet als interne organisatie. So I listened to her and I have obligated myself to do more work. Well, now maybe this is a good point to have your questions and maybe your stories and whatever you want to say. I know it was prepared, so who would like to start?